wel ooit een gênant verkeersmoment. Toen had ik mijn rijbewijs nog niet. Dat was volgens mij 4 maanden voordat ik af zou rijden. En toen moest ik vaak het land in voor optredens. En dan werd ik gereden door een vriend of wat dan ook. Maar dat laatste stukje, want dan pakte ik wel eens de auto van mijn ouders, waar dan mijn kennis dan weer in reed. Ik heb wel eens meegemaakt dat ik een klein stukje al gereden heb zonder dat rijbewijs. Toen werd ik aangehouden, aan de kant gezet door de politie. Ja, toen zei de politie, mag ik je rijbewijs zien? En toen denk ik, ja, ik kan een moeilijk verhaal van maken, maar ik zeg maar gewoon eerlijk, ja, die heb ik niet. En toen zei de politie, volgende keer wel meenemen, hè. Toen zei ik,